Waar de vaders en moeders van basisschoolkinderen elkaar op het schoolplein kunnen ontmoeten, is deze plek er voor de ouders van jongere kinderen niet. Zodoende zetten initiatiefneemster Chantal Bosma en Saar Bloemers de deuren open voor ouders en kinderen van 0 tot 4 jaar. Zij organiseren sinds kort het Mama Café in ontmoetingscentrum De Hei, de voormalige basisschool in Heide. Nou, het Mama Café wordt gehouden voornamelijk om elkaar te ontmoeten, om tips en ervaring uit te wisselen. Maar wat Chantal en ik ook belangrijk vinden is wat aandacht voor borstvoeding. Borstvoeding wordt vaak gegeven, maar er wordt nog niet zoveel over gepraat. In Nederland ligt daar toch nog een beetje een taboe op. Ik zelf miste dus inderdaad wat ervaring van andere moeders. En wij vinden daarom dat borstvoeding zeker een plek verdient hier in het Mama Café. En daarmee zeggen we dat mensen die borstvoeding geven dat hier gewoon kunnen doen. Voel je vrij om borstvoeding te geven, maar geef je geen borstvoeding, dan is dat ook helemaal niet erg. Ik bedoel, daar zijn we allemaal gelijk in. Iedereen is welkom. Maar weet gewoon dat borstvoeding hier wel gewoon aandacht krijgt. In april was de eerste bijeenkomst in het ontmoetingscentrum. En dit beviel de dames zeer goed. De eerste keer zaten we hier vol spanning te wachten van komt er iemand aan? En we zagen iemand aankomen en dan maxicozen wij zo yes, er komt iemand. Dus het was voor ons even spannend van hoe gaat het aanslaan. We hebben wel een behoefteonderzoek gedaan in mei vorig jaar. Dus we hadden wel het idee van er is interesse. Maar ja, dan daadwerkelijk komen is natuurlijk de volgende stap. Maar de vorige keer waren er al een hoop moeders, er waren zelfs vaders bij. Er was een oma, de verloskundige van de verloskundige praktijk Venray was gekomen. Dus wij vonden het een groot succes. En ook nu, het begint alweer aardig vol te lopen, dus wij zijn heel blij. Hoewel de naam anders doet vermoeden, staan de deuren van het café niet alleen open voor de moeders. Het Mama Café is bedoeld voor papa's, voor mama's, maar ook voor opa's en oma's die meegaan in de zorg voor de kinderen, gewoon verzorgers. En wel voor kinderen van 0 tot 4 jaar. De kinderen zelf van 0 tot 4, die mogen ook komen. Ook deze tweede ochtend werd goed bezocht en de dames hopen dat het zo blijft lopen. Nu is het vooral gewoon open inloop. En in de toekomst vinden we het ook leuk om bijvoorbeeld 1 keer per kwartaal een workshop te geven. En dan moet je aan denken dat bijvoorbeeld iemand wat komt vertellen over dragen van baby's, over kindermassage, misschien muziek op schoot. De ouders ook een stukje educatief mee kunnen krijgen. Het Mama Café is de eerste woensdag van de maand geopend van 10 tot half 12 's ochtends. Meer informatie is te vinden op de Facebookpagina van Mama Café Venray.